binnen onderwijs. Ja. Waar ben we beginnen? Nou, wij binnen dit keer net naar Reduzumta en ik net naar vriendjes Idata Weergem. En wij binnen hier in Grauw. En we zullen laatst even zien bij Sjoerd de Boer. Sjoerd de Boer die heeft namelijk een iepen dag. En dan ben ik heel benieuwd wat er al hier op poorten zetten heeft om de mensen naar hem te lakken. Hey Pieter jongen, dan ben je er even te zien? Ik ben hier even te kleur. Ja. Maak nou weer op die camera. Natuurlijk, dan maak je weer op de camera. We binnen tenslotte ik bij een reducer ondernemer. Goed zo, goed zo, goed zo. Ja. Ja. Maar wat heeft hij al je zoend? Fantastisch mooi handel natuurlijk, hè? Alles mooi naai. En voor de bijenvertier, hè? Dat is hier super gezellig, hè? En nee jongen, mooi goed. Al hier naaie plaatmateriaal en nou ja, de man kan nog zelf een pakmaatje op maat. Dus het is mooie handel. Ik zou zeggen, kleur zelf even. Ja. We staan hier op de verdieping eigenlijk bij hem in de loods. Daar werk ik. Ja. Daar hoort ook niet met naam en met waan, hè? Ik ben eigenlijk een manager van alles. Ik al. Ja, Ja, ik want jij hebt het al vaker hier. Ja, hè? Ja. Nee, ik ga hier showroom hekje maken, alle platen ophangen. En daglichtoplossingen hebben we hier staan. Ik maak al hier. Op het plat dak hebben we wat betaald. Ja, ik was hier eigenlijk van alles. Ja, en dan ben je meer in de montage. Is er om de naam weer op uit? Of is er hier met name meer op werk? Ik bezwaar je, maar ik ben nog goed met de auto en de karren. En ik ben nu alles bij de meeste wel. En Ja. dan kan ze daar een beetje tekst naar uitleggen, kan ik ze aan hoe en wat en waarom. Nou, en dan wat we daar waarom en dan moeten we de karren vol gooien. En dan gelijk de gebruiksaanwijzing in Snijders. Ja, uiteindelijk al. Ja. En dat gaat redelijk al eerder, de meesten snap ik wat ze van hebben. Ja, de meesten hebben al aardig inlezen en ze kunnen wel documentatie mooi krijgen. Ja. Maar ja, als je dan erom daar binnen en dan kom ik voorbij met een plaat en dan biedt je teksten uitleggen, dan ben je toch vaak wel blij mee. Dat denk ik. Ja. Dat is wel een plus is in ieder geval, wat je hem Nou kan ja, kennen. er zit er wat interessant uit, maar uiteindelijk is het heel simpel nou. Ja, dat zou het ook. Ja, Ik denk laat dat je maar rustig beginnen, nou, Ja. dat is het vanavond. Want ik zie je verschillende dingen staan. Er is een mooie koepeldisting. Wat is dat van koepel? Ja, dat is voor het daglicht, dat is een solar tube. En als er ergens een net zo volle doorlacht heeft, dan kan je die erin zetten. En dan wordt er een heel mooi natuurlijk lacht krijgt in een gebouw, in een huis, in een tunnel. Van Of, een dakraam, die is ten eerste staan. ja, dat is voor een dakrup, dat is speciaal verkocht om in een dakplaat te passen. Nou, dat maakt ik een beetje beter dit al, ja. Ja. Dan heb je dat voor verkocht en dan past dan wat precies een vele dakrup in. Ja, maar dat is wel een standaard. Die staan nou onlevens, die dakraam. Ja, dat is een standaard maat daarvoor. Ja. Nou, die past in principe binnen in die plaat. Nou, als ik iets op platen hebben en dan heeft hij heel stevig eruit. Dat is het mooiste dat er in die plaat valt. Ja. En je staat ik nog horen, dakvlakken hierbij in ieder geval zit je staan. Al verschillende kleuren, denk ik. Ja. Dat leven die kennen. Ja, dat is van alles mogelijk. Nou Geert, ik zie nou eerst alle dakpanelen die je hier hebben, ik nog wat hieronder staan. Binnen dit de hoenenhokken van Sjoerd, of in de tiny houses is dat erin? Nou, de tiny houses, dat is het probleem, ja. Ja, daar hebben wij als editie op alle beplating die we hebben erop kwijt kennen. En dan kan je zijn met shell hoe het maakt, wat er is, wat voor kleuren. Nou, hoe je het monteren. De noksteken. Nou ja, dat is geen nee te krijgen. Nee, het ziet er in ieder geval strak uit. Ja. Ik maak de lieds al. Ja. In het lied is het ook al mooi, dus in het rust wordt het nog wel. Peter, waar ben je bij Sjoerd de Boer? Nou werk je hier al een aantal jaren eigenlijk. Ja, klopt. Hoe lang werk je hier al? Nou, toen ik tretje wie ben ik voor de eerste keer bij Sjoerd langskwam. Maar Ja. ja. doorgeklapt van het Sjoerd, ik werk voor mij. Ja. Nu 7 jaar later ben ik 20 en ring je nog steeds doen. Ja. En elke keer leer ik je wel wat nice. En elke dag zelf leer ik je wel wat nice. En plak ik bijvoorbeeld een cool best. Ja, en er zit hier een boel in Grauw of wist ik wel onderwijs? Ik ben toen je begon, hier in Grauw begon, toen zie ik nog vol op rit. En je krijgt briefjes en zo. Dus toen vind dat nog leuk. Maar dat is net mijn doel geweest. Nee. Ik wil hier graag op kantoor komen, ik wil graag geven.
En Sjoerd zei het altijd, ik ben de liedste Sjoerd. Dus ik ben hier het mannetje van alles, de vliegende keeper, dus stiet ik op steun in mijn contract. Nou, dus ik mooi nemen, een een rondleiding hier even door het trein heen. Want ja, als je je zo in je werk is, dan wist je alles hier te vinden wat je staan wil. Ik weet alles te vinden, ja. Ik neem zeker een mooie rondleiding. Nou, hartstikke goed. Best staan we nou. We staan hier nu bij de B-keuze. Dit is een bekend zwaarder Hollands paneel. Dit is geen gebroekpaneel, maar dit is een paneel die afgestoten is van de fabriek. Oké. Dat paneel die wordt altijd gedraaid, die 20 van 7 gaat het terug in de fabriek. Ja. Dus dan haal je een licht stuk Sjoerd op het einde. Die komen op een beeld en die worden verkocht onder een bedrijf als Sjoerd, B-keushandelaar nemen dat. Ja. En dit is dus voor de particulier, maar een liedse portemonnee die even een afdakje wil bouwen. Oké. Bij wijze van op een hokje binnen liedse orders, liedse daakjes. Ja. En dan kun je zulke dingen met verschillende kleuren, verschillende maten, verschillende diktes voor een leuk liedje voor te krijgen. We hebben krijgen in ieder geval van Peter dat hij eigenlijk wel een beetje die opvolger gebeuren wil. Hij zei van ja, Ik heb morgen een heleboel wonen. hij zei van het is eigenlijk dat ik de liedste Sjoerd ben. Nou, dat Maar weet ik zo. je hebt staan nou een eerst hoor en dan wil ik net. Heb je hier nou? Heb je hier nou? Dat komt het al. Ja, volgens mij zit dat hier krijg ik iets heger dan aan het team zit. Dus volgens mij wordt dit eigenlijk de grote Sjoerd. Nou, wie weet. Wie weet. Zullen we hem verder zien? Hartstikke goed. Nou Peter, we staan hier nou in het kantoor van je hem. Ja. Ik heb al een montagemarkt, dat ziet er heel goed achter de maar mooi met het logo, sorry. Ja. Ja, Jis is dan met name dan. Ja, wij zitten hier in het kantoor. Nou, misschien dat we even maar in de keer. Hier gebeurt de magie. Dat is mijn plakje. Ik zit daar altijd achter de computer. Hier hebben we Paul zitten. Daar zit Albertine. Hier hebben we de allerbeste baas. Sjoerd, die zit daar. Ja, de vraag is eigenlijk al, je hebt nou een heel planningboard achter je shirt zitten. Ik zit er heel veel blije gezichtjes op zitten. Maar ik zit er ook een paar die shirt net zo blij. Waarom shirt die net zo blij? Maar de rode stickers, dat betekent dat de bestellingen met A-room is. Dat we nog bijvoorbeeld feedback nodig hebben van de klant. Dat er nog een maat moet worden maken. Dat er nog besteld moet worden. Dat de klant akkoord is. En als dat al hier is gebeurd, dan komt er een mooie green sticker op. Er zijn nog andere stickers zoals hier wacht, feedback klant. Zagen stiet erop. En er zijn nog wat uitroepjes. Bijvoorbeeld je met de klant nog even tevreden of er komt nog wat bij de bestelling eventueel letten. Of bij deze bestelling, dan weten we dat ik. Dus ik heb een mooie scan wat er nog gebeuren met en wat er net gebeuren met. Ja, en als hij dan nog in zit, komt hij dan niet in een weekplanning er staan? Ja, dan komen we hier. Dan hebben we hier, als we dan we hier nou bijvoorbeeld week 30, dan komen hier de zaaghouders maar spoed. Nou, normale zaaghouders die iets meer hier kinderbroekje. Hier zetten we dan steen wat kleren te zetten, wat op de busjes moeten, wat op elkaar, wat er uit moet worden dienen. Dan hebben we nog een boel met bijzonderheden. Daar komt bijvoorbeeld dingen op dat er iets verkeerd is gegaan of zo, wat we moeten oplossen, dat er nog een was geschroefd ergens in de mutten, dat het net een trekking te weinig hebben bijvoorbeeld. Ja, zo doen dat een beetje. Ja. Peter, volgens mij staan we hier in de kantine van je. Ja. Dit goed hebben, dan kan ik een presentatie rond te wezen, maar ik zie wel dat er een hele mooie fotocollage hierachter staat. Ja. En nou jij ik dat Fenna die makker had. Ja. Kun je daar iets meer over vertellen, Fenna? Hoe heeft die makker? Nou ja, het idee van Sjoerd angst om een beetje misschien al de vlak ik hoe de presentatie maakt dat opbouwen. Dus dat is een beetje dus hij heeft bijvoorbeeld de eerste lust van Sjoerd zaak. En dit weekend in bouw heb ik nog ideeën van bouw. Ja, dit is de bouw. Zo, dus dit ligt ook een soort van het bedrijf van Sjoerd totdat hij het hinnen wat zien. Ja, ik zie in ieder geval niet dat de eerste foto's, dat een van de eerste foto's die je ziet, dat in ieder geval op het huisadres is nog Ja. van hem. En dat ik nog wat opslag bij Van der Werf stiert aan foto's. Ja. Ja. Dus dit is wist je zelf ooit ik maar begonnen, Peter? Dat is op die locatie, ik zie het. Ja, hoe dat die, nou, toen zag ik waarom de Sjoerd voor het eerst omklapte. Toen zit ik nog op de thuislocatie, zit ik in paneel op het maatmaatje. Maak ik heel veel klusjes om het gebouw heen, dus maar, Ja. maar het is sinds kwart ben ik echt begonnen met de verkoop. Ja. Daar heb ik nog lekker sasjes in de buinhaas van het bedrijf en nu probeer ik een beetje nou, dat is van het bedrijf te doen. Oké. En wat was nou je bal? Nee, Sjoerd, wij doen de verantwoordelijkheid een beetje voor de verkoop. Inkoop, verkoop, Ja. alles dreilen en zeilen ervan. En je planning hier op kantoor zelf. Nou,
eigenlijk het hele pakketje wel. Ja, dat wel weer dan mooi met koor hebben we er verantwoordelijk voor. Ja, in ieder geval dat je maar een man of jou hier op het oor zit. En daar kun je alles maar regelen, of hem nog meer mensen niet nodig al. Want Nou, groei daar is volgens in mij. september komt er nog iemand bij. En dan hopen we dat we dat helemaal compleet hebben. Ja. Voor Sofie is het nog goed, maar het spant er alles om. Ja, maar je hem eerst hier nog wel rond dan, of hem wel meer rond de noorden? Nee, we gaan hier eerst moeten voor. Dat wel. Je hebt wel even Ja, vooruit. Maar als je voorzichtig, maar, ja, als je wees, dan zou je jongens, ja, dan kom je nou al, is er weer wel een beperkingen doen. Nee, het valt mooi. Het is er nog, ik ken er wel in bij. Ja, qua personeel, maar qua rondte ik maar Ja, bouwmateriaal. waarom ik wel, jawel. Het is alleen nog wel wat efficiëntie, is nog wel wat op. Ja, in ieder geval een mooi bureau wat we binnen hier. Hè. En wij Zeker. zullen goed dus aansnijden verder maar Peter. Ja. Die zullen jullie rond leiden. Zullen we dat nemen? Ja. Nou Peter, wij staan bij hier, want ik zie een hele grote vrachtauto hier ik nog staan. Ja. En daar hier sta ik op, als de man is je van alles of dat nog net? Nee, dat klinkt heel erg net. Dat is iets te ver gegrepen voor mij. Nee, dit is een vrachtwagen maar zelf lossen. Je ziet hier een grote kraan, hier boven nu. Daarmee kan hij zelf zijn paneel lossen. Dus als hij de vrachtwagen helemaal vol heeft, doet hij net een tweede persoon bij maar een heftruck om een money toe maar verrijken. Dan kan hij zichzelf gewoon lossen, zonder dat er iemand in de buurt is. Ja. En die wordt dan gewoon helemaal volgooid, zoals je hier slikken. Dit is nog een mini vrachtje van wat erop kan staan. Als het goed is, dan is de vrachtwagen helemaal vol. En dan stiet er ongeveer zo'n 1000 km op de vrachtwagen. Dan stiet er ongeveer 1000 km wand op dak op de vrachtwagen. Dat lost hij zelf met de kraan. Of als hij hier op het terrein komt, dan helpt hij mee met de heftruck. En dan zetten we alles mooi te plak, alles in de riegen, alles binnen en dan verdelen we het van wat besteld is, wat verkocht is en wat we nog met het verkeertje. Ja, dit ziet het goed uit. Dat is vrij eigen hier volgens mij nog. Ja, ze zijn daar heel heilig op hun spul. Dat de vrachtwagenchauffeur, dit is hun tweede huis. Hun vrachtwagen is belangrijker dan hun huis, lekker samen zitten. Dus hun wisselen hun vakantieuren in om een vrachtwagen een beetje te mooi tunen. Dus dat is heel bijzonder. En Paul die wil graag een uitstraling hebben dat alles de boetekant hetzelfde is, mooi aan het versierd, lezen. En dat een beetje net zoiets. Ja, want hij heeft nou een gearworking met valk, of hoe komt dat? Want ik zie een heleboel valkmateriaal die je leest. Dus, wie is de producent? Is Valk Bouwsysteem. Valk Bouwsysteem is een heel groot bedrijf dat gevestigd zit in Ede. Maar hun zag voor een oplossing voor de leadsorders. Daar terug is de montagemarkt te doen. Valk is eigenlijk te grut om leadsorders op 1200 vierkante meter te verwerken. Dat kost hun te veel tier en tijd is geld. Dus hun moeten dat verdelen onder de bedrijven die ik een beetje in deze branche moet komen. Ja. Waaronder Sjoerd. Toen is het concept montagemarkt ontstaan. Toen ben er een aantal bedrijven verkregen voor het concept montagemarkt. En ben ik begonnen met een vestiging in Ede, mijn vestiging in Reduzum destijds, nou in Grauw en in Waalwijk. Zodat je in elke plek van Nederland terug kan om paneel te kunnen beschermen, advies te vregen in plaats van op één punt. Zodat het verdeeld wordt en dat die bedrijven een eigen rayon hebben en dan onder hun eigen meeste verkeerd. Ondertussen heb ik al een montagemarkt in Toon erbij gekregen en nog een montagemarkt in Assen. Dus er is steeds meer ruimte voor uitbreiding en daar ben ik hartstikke benieuwd op. Ja. Dus dan sta je met nog 3 vestigingen in Nederland. 4. Zo, ik wil bij Hudden. Ja, dat weer. Het Ja. begon met 3 en het zit ook 4. En wanneer zijn we dat Boetland? De BIM-plan inderdaad. Er is al een Valk Bouwsysteem, die zit al gevestigd in Amerika. Die droog daar ook wel handel. Maar die hebben helemaal vol over de dingen gemaakt. Zoals jij, we zien hier nooit een tornado al de eerste keer. Maar we zien normaal net. Dat enkele te winstwarmen en zulke dingen. Dus we hebben heel ingesteld hier in Nederland. Ik van plan om een montage met Frankrijk te vestigen. Daar ben nog plan, is nog niks van uitgevoerd. Maar dat zou in de toekomst ook gebeuren. En zo zou ik wel naar Frankrijk of Amerika te willen. Ja, ik ben nog heel weer naar Nederland. Amerika is zo'n vet liedje, maar dan net voor eeuwig, maar wel voor 4 jaar. Dat zou wel een heel leuk liedje. Maar dat zou ik nog net gebeuren. Dat zou ik nog net gebeuren.